bijna uit. Minuutje pizza. Hij is bijna klaar. Kijk. Mag allemaal. Oh, kijk. En dat is wel een mooie bordenkoelie. Ja, alsjeblieft. Zo. We komen dus vanaf daar vandaan. Nou, het pad gaan we volgen. Komen we hier op het bruggetje. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloedje nieuwe vlog. Wij zijn zoals altijd weer Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja dat zijn wij. Het is vandaag namelijk vrijdag 26 augustus 2022. En het is nu namelijk alweer 2:15 in de middag. Ja, en hoe toevallig heb ik mijn lieftallig editor aan de telefoon. Ja, kijk, daar hebben we hem. Niels. Goedemiddag dames en heren. Yep. En daarbij, ik ga zo meteen ook nog even Ro ophalen. Gewoon weer met twee auto's weer terug. En dan gaan we even kijken wat we voor de rest vandaag weer gaan doen. Dus wij wensen jullie gewoon weer, zoals altijd, heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. De dames even naar binnen halen. Ja. Even deze mee, de auto in. Leed, ga mee naar binnen. Kom. Lieve schatje patat, kom. Lieve schatje. Ga mee, kom, naar binnen. Goed zo. Keurig, schat. Goed zo, hoor. Ja, je bent braaf. Ja. Yeah. Even kijken of ik nog een waterflesje mee kan nemen. Ook wel even erg leuk. Weg. Het is lekker koud. Heerlijk. Oh, lekker. Ja, jullie gaan even daar naartoe, inderdaad. Helemaal goed. Top. Ja, lopen. Keurig. Goed zo. Keurig. Leed. Kop. Beauty ook. Kop. Goed zo, helemaal top. Keurig. Ja. Ja hoor, want dat er gaat echt. Onze hondjes zijn helemaal top. Wat gaan we nou weer aan doen dan? Zo wel weer. Hier, even mijn telefoon pakken van opladen. Ook goed, helemaal top. Kijk, ook weer te pakken. Die. Zo. En dan even weer naar de auto. Ja, even dus deze weer op de hek, want anders vinden ze het leuk om in mijn slaapkamer te komen en daar heb ik geen zin in. Nee. Ga jij maar eerst even inderdaad even lekker naar je eigen gezeik luisteren. Helemaal goed. Is dat fijn dan om naar je eigen gezeik te gaan luisteren dan? Ja, niet als je gaat weg aan jolen, heb ik gehoord. Hoezo dat? Nou, was iemand, heb ik gehoord, dat een bepaalde infectie beneden zit, zeg maar. Ja. Dat schijnt dan te branden, weet ik het. Ja. En dan als je dan naar je eigen zeik gaat luisteren, ja, dan begin je een beetje te jodelen. Jodelen, hitie. Nee, dat klopt. Dat dus klopt. Dat wens ik ook aan niemand toe, zeg maar. Nee, ook dat. Dat klopt inderdaad, correct. Maar van de week waren we toch in de Jumbo en met die twee dames achter me. Nee, maar die waren aan het zwaaien. Nou, die heb ik er gewoon ingelaten. Dat was leuk, zeg maar. Dat is gewoon grappig. Ja, als ze gewoon aandacht vragen, gewoon op die manier, nou, dan kunnen ze aandacht krijgen, ja toch? Ja, daarom. Dus nou, ga jij maar zo meteen lekker even naar je eigen gezeik luisteren. Dan wacht ik even zo bij Van Haren. Daar. Bij Haren? Ja, bij Haren. Die haar komt. Ja, helemaal goed. Dapper. Ja, waar zijn we weer? Ja, jullie kunnen het alweer raden. Ja, ik zal wel even zo filmen. Handig. Ja, is leuk. Nou, waar zullen we nou weer naartoe gaan? Ook dat zullen jullie wel weten. Nou, ja, niet zo heel veel trouwens. Nee. Kijk, check dit. Joepie. Gebakken visfrietjes. Nou, hoeveel? 50 cent. En het was eerst 1,01 euro. Veel visfrietjes. Nou, dat hoef ik niet hoor. Voor 2,50.
Ja, nou en hier, nee, joepere koepie. Nee, tonijnsalade, hoeveel? Een euro. En dat is ook een euro. En dit is ook een euro. Nee, joepie. Lekker voor de kinders. Ja, bijna wel, echt hè. Dus ja, we gaan maar weer eens even kijken. Want Rodi had net namelijk bij onze liefdallige grote vriend Timmy Boy eventjes een lekkere pizza besteld. SpongeBob pizza. De SpongeBob pizza, ja. Ik weet niet wat het is, maar... Timmy en die komt overal weer mee. Hè? Met een hartje of met... Ja, echt gewoon van alles. Hij verzint het wel weer. Dus ja, dat is wel weer leuk. Dus we gaan dan weer even kijken hoe ver onze pizza is. Ja, ook wel weer fijn. Eens even kijken. En kopen. Ja, we gaan kijken en kopen. Dus. Dus hij komt er bijna uit. Pinocchio pizza. Hij is bijna klaar. Kijk. Hij is bijna klaar. Bijna. Ik ga even die kaas een beetje laten aanknapperen. Dan die volkante beest. Dat is beter. Lekker mooi. Die tosti smaak. Tostini. Lekker toch? Helemaal toch? Heb je nou een nieuwe camera dan? Ja! Is het voor YouTube? Hè? Ook op YouTube. Ja, tuurlijk komt dit gewoon weer op YouTube, schat. Altijd. Ik heb niet geslapen, joh. Maar ik ben nou zitten filmen. Zo, en dan smijt hij gewoon even daar naartoe, hè? Kijk. Kijk. Doorwerken hier, het aanpoten, hè? Hier zo. Maar wel gezellig altijd. Oh my lord. Weet je wie ik mis en dat is Frans. Wie Frans? Oh, de bedrijfsleider. Ja. Van Toen de Tijd. Ja. Maar, ik heb hem al lang niet gezien. Ja, ik ben nu in Rotterdam, hè? Ja, dat weet ik. Bij de Rijnhaven daar zo. Yep. Ben je al langs gegaan een keer? Nee, nog niet. En er staat wel op een planning. Dat wordt ook een foodmarkt hoor, denk ik. Oké, maar. Dat wordt ook helemaal gemoderniseerd thuis. Ja. Ik ga even een keer langs gaan bij die Frans. Nou, even een flipje maken of niet? Nou. Ja, hij is nat. Even kijken wat ik ken. Even een flipje maken. Ik ga hem even uit de ogen. Kijk, en dat is onze SpongeBob pizza. Kijk, SpongeBob. Hier, SpongeBobie. Kant, ja? Kijk, SpongeBob! Ja. Ik heb een mooiere SpongeBob gemaakt, maar jullie willen niks, hè? Jullie wouden niks doen. Ik heb een SpongeBob gemaakt. Dit is moeilijk dan. Wil je van lekker van die olie erop? Doe maar, gelijk te lekker makkelijk naar binnen zetten. Oké, kijk eens. Oh! Hey, kijk eens, eet smaak. Ja! Glijdt hij makkelijker naar binnen. Ja, ja. 25. Zo. Duurder geworden. Minder. Zo. Duurder geworden. Hè? Duurder geworden. Nee, ja, maar we hebben nu... Wat? Duurder geworden? Ja, wel. Pizza margarita. Ik zit eventjes heel hard na te denken waar ik eigenlijk naartoe zou gaan... Met de honden, want het is gewoon één grote drama. Of dat ik even Lady gewoon hier gewoon laat en met de twee zusjes even wegga. Maar dat weet ik dus ook nog niet. Want ik wil wel even iets leuks doen. Het is een beetje lekker, gewoon wat koeler. Het is niet meer zo warm. Dus ik zit zo hard na te denken van waar zou ik naartoe gaan. Nou, alleen ik weet het niet. Nee. Ik kan naar Ronselsdijk toe gaan met de zusjes daar lekker lopen, raffotten, maar... Want Lady kan ik niet overal loslaten, de twee zusjes wel. Dus ik zit daar even heel hard over na te denken van wat zal ik doen en waar ga ik naartoe. Ik weet het gewoon echt even begot gewoon niet. Nee. En ik moet mijn telefoon even aan de lader knallen zo. Ik heb mama aan de telefoon.
Maar ja, ik zit wel ook nog even met een vlog. Deels heb ik een beetje, deels al een beetje in geëdit. Ik heb 2 vlogs naar Niels overgebracht. Dus ja, ik ben nog even met heel veel andere dingen bezig in mijn hoofd voor vandaag. Maar en mijn pc is lekker aan het blaaskaken, om het zo maar te zeggen. En dat ventileren, zeg maar. Ik weet even niet hoe ik het anders moet zeggen. En dan heb ik nog iemand op mijn messenger. En die kent mij wel, maar ik ken hem niet. En diegene komt uit Den Helder. Maar het heeft wel een naam, maar dat ga ik niet noemen nu. Eventjes voor hem dan. Maar hij kent mij wel, maar ik zal brood niet weten hoe ik hem moet kennen. Dus dat vroeg ik ook al van... Nou heb ik even geen gezicht bij jouw naam. Dus ik heb wel een naam, maar ik heb geen gezicht. Dus ja, geen idee. Maar ik ga even kijken waar ik naartoe kan gaan met de hondjes. Dan neem ik even de 2 zusjes lekker mee. Want Lady vindt het ook wel een keertje lekker chill om even lekker thuis te blijven. En dan neem ik haar misschien van de week wel even alleen ergens lekker mee naartoe. Dus dat zeer zeker. Dus ik ga nu even kijken waar ik naartoe ga. Ik heb een leuk plekje gevonden, sowieso. Om even iets leuks te gaan doen met de hondjes. Ik ben eventjes de telefoons even op de goede plek aan het knallen. En dan moet ik nog eventjes een snelle stofzuigertje er doorheen halen. Want het ziet er hier niet uit. Met allemaal haren. Dus ja, oh, dat moet even allemaal dan gebeuren vanzelf. Eens even kijken hoe ver mijn telefoon is met opladen. Ja, met opladen. Ja, dan moet je ook wel een stekker erin doen. Hekka, anders werkt het niet. Nee. Ligt hier al een tijd. Ja hoor, is handig. Dus, nee, dat zeg ik. Ik heb een leuk plekje gevonden vlakbij Leiden. Dus, ja, dat is wel een kaart, losloopgebied, Gooibos in Leiderdorp. Ja, dus daar wil ik even, sowieso, misschien even eerst even met Ro even alleen naartoe. Dus ik ga eerst nu even hier eventjes een snelle stofzuiger doorheen halen. En dan ga ik met de auto even naar Ro. Ja, eventjes en gewoon met de auto, want ik ga niks lopen. Helemaal niks, nee. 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 En misschien halen we daarna jullie weer op. Ja, maar dan moet ik even kijken. Ja. En ik ga even nu richting Rood toe rijden. De hondjes zitten nu even op de gang. Het is nu net 7:45 bijna, nog 1 minuutje. Dan is het 7:45. Het is nog maar even, hoe lang is het rijden? Nog niet eens 3 minuten, denk ik. Nog niet eens. Dus ik kan nagaan. Maar ik ga wel even wakker maken. Want ik wil eigenlijk even met de hondjes naar die ene losloopgebied. Maar dan wel eventjes met de 2 zusjes even eerst. Gewoon eerst even een normale kleine ronde. En dan die deken hier neerleggen. Zo, pat, zonnetje in mijn make-up. Hartstikke fijn, nat. Maar dat maakt niet uit. Ja joh, zonnetje, lekker. Nee, maar dat zeg ik, dat maakt niet uit. Even kijken of Rode heeft zoiets van... ga jij eerst al zelf even kijken. En dan kan ik daarna eventjes mee. Ook prima, weet je. Vind ik ook helemaal niet erg. Even opletten of hier niks aankomt. Hartstikke idee. Nope, mooi. Mooi, dan zet ik hem hier neer. Hartstikke fijn. Kijk eens aan. En ik wil hem dus niet op een hoek parkeren. Hartstikke fijn. Hartstikke mooi. Hartstikke mooi. En hartstikke fijn. En ook niet onder een lantaarnpaal. Daar heb ik ook geen zin in. Zo, ik ben er. Nu al. Kunnen jullie nagaan? Ja, kunnen jullie nagaan? Ja hoor, deze moet ik mee hebben. Telefoon mee en mijn vlogcamera mee. Yeah. Ja, ook dit moet allemaal mee, jongens. Ja, ja. Dus, nou, ik ga naar boven naar Ro. Ja, nou, ik heb Roderick aan de telefoon. Ik ben dus nu ook weer in de auto, zoals jullie zien. Ik heb met Roderick ook afgesproken. Ik ga dus nu vooronderzoek doen. Ja, vooronderzoek. Helemaal goed. Jullie blijven nu heel mooi staan. Ben ik ook heel blij mee. Nee, maar wat ik al zei. Ik ga dus nu vooronderzoek doen. En bij die losloopgebied omheen. Ga zo maar door. Bij Leiderdorp daar. Dus ik vind het helemaal gescheid. Ik weet niet wat jij gaat doen met je Audi. Maar ik ga voor je neus. Kijk, dat is fijn. Dat is mooi. En jij moet nog rijden. Doei. Ik wou net zeggen.
Ik weet niet hoe je rijdt, maar hij was al eventjes op groen, hoor, vriend. Nee, maar we gaan het bekijken zometeen. Meer dan dat kan ik ook niet doen. En als het goed is gekeurd, nou, ik heb Roo ik gewoon aan de telefoon nu. En als het goed is gekeurd, ga ik dat ook tegen Roo zeggen. Nou, dan gaan we even op samen even rondjes doen. Blijft Lady thuis? Kunnen jullie wel zeggen, ja, maar dat is zielig voor Lady? Nee, het is niet zielig voor Lady. Lady en die wordt ouder. En Lady kan niet meer altijd overweg en met allemaal andere honden. Dus, en om ruzies of vechtpartijen tegen te gaan, heb ik haar dan liever thuis op een nieuw veldje. Als ik weet hoe het veldje is en als we daar vaker komen, dan kan ze altijd nog mee. Dus daar maak ik me geen zorgen om, zeg maar. Dus ja, we gaan het eens even beleven. En dan gaan we gewoon even met de twee zusjes. Want de twee zusjes die hebben gewoon nu eenmaal nog hun energie. Die moeten ze kwijt, dus dan gaan we dat maar even doen vanzelf. Gaat niemand meer door rood? Nee? Mooi, ik kan verder door. Ja, dus ja, we gaan dat maar eens even doen dan, hè. Welke kant gaan jullie op eigenlijk? Want ik zie wel zwaailichten, maar of dat ze nu net de tunnel in zijn gegaan, kan ook. Ik weet het niet. Geen idee. Nou, het is Groenka. Ik mag door. Tup. En weet je wat ik raar vind, mensen? Dan heb ik Flitsmeister aan. Ik weet niet of jullie daar last van hebben. En van de YouTubers onder ons of de collega's. Het is maar net hoe je dat wil bekijken. Of gewoon geen YouTubers die maar wel gewoon een auto hebben. Ik heb dus Flitsmeister. En bij sommige tunnels blijft hij haken ergens. En dan ben je de tunnel uit. En in één keer pats is hij weer bij je. Maar bij sommige dan gaat hij gewoon door. Zoals nu. Af en toe dan gaat hij wel door, af en toe niet, af en toe wel, af en toe niet. Kijk, en nou blijft hij haken, zeg maar. En dat vind ik strontvervelend. En dan blijft ook dus mijn kilometer staan. Kilometer wat ik rij, want ik rij geen 70, zeg maar, op mijn teller. Ja, op mijn normale teller hier, op mijn dashboard, rij ik 80. Dus aanhalingstekens, heel mooi gezegd. Zo, en dan ben ik nou weer een tunnel uit. En 1, 1, 2, 3. En daar is hij weer. En dan rijd ik 65. Zeg maar, dus omdat ik nou wel weer naar een verkeerslicht toe ga rijden. Dus ja, hè. Dus dat was even mijn vraagje aan jullie. Zo, ja, ik had even mijn zonnebril op, want het is hier behoorlijk vliegjes allemaal. Kijk, dit is leuk. Dit begint hier al leuk. Ah, kijk, oké, dit is leuk inderdaad. Zit er inderdaad mooi aan vast. Hierachter, wat je dus nu hoort, dat is allemaal alleen maar voor training en alles. En ook een los loopgebied omheind. Kijk, dit is ook leuk. Nou, dit is leuk en voor de hondjes. Kijk, dit is leuk. Ja, daar kunnen ze lekker overheen. Lekker overheen lopen. Ja, dit is leuk. Oh, kijk, een hele wildernisbaan, joh, hier. Voor de honden. Oh, dit is gaaf, hé. Dit is, kijk dan. Hier en hier kunnen ze lekker doorheen. Leuk. Het is wel klein, maar ik dacht dat dit eigenlijk een beetje groter zou zijn, zeg maar. Maar iets groter dan wat ik dus nu zie. Het is echt gaat klein. Want je hebt dit. Kunnen ze slalom eigenlijk eromheen, iedere keer, ja moet ik zeggen. Die kant en dan eromheen en dan weer die kant. Ja, gewoon eigenlijk slalommen. Nou, net zoals hier, dan kunnen ze eroverheen rennen. En dat is het eigenlijk dan al wel weer, denk ik. Het is klein. Ik denk, nou, dat is wel te doen, maar het is nog relatief klein, moet ik zeggen. Als dit alles is voor honden, heb je hier nog een hele boomstam waar ze overheen kunnen gaan. Ik heb hier brandnetels, ook leuk. Moet je maar van houden. En dan ben je eigenlijk alweer het pad uit. Ja, daar is ik al. Voor onderzoeken, dat is altijd het belangrijkste vanzelf. Ja. Dan heb je hier weer een pad. Ja, nou ja. Gewoon eigenlijk een paar boomstammetjes.
En dan kun je hier weer uit. Kun je waarschijnlijk die kant nog helemaal rondom lopen. Gaan we ook zo even kijken. Nou ja, en waar ik dus nou net vandaan kom, dat is bij deze tunnelbuisje. Daar kwam ik uit. Nou ja, dat is het eigenlijk. Nou, joepie de poepie. Kan ik beter wat anders gaan zoeken dan dit. Ja, oké. En je kan hier nog wel loslopen met je hond. En heb je daar de afrit, zeg maar. Heb je hier alleen maar... Oké, dit is nog wat groter. Ja, oké. Oh, ik heb niks gezegd. Oh, wat. Het is even iets groter volgens mij. Dan hebben we hier lekker helemaal groen. Groene water. Heel erg groen. Nou, we gaan verder kijken. We gaan even kijken, koekeloeren. Klein hondenstrandje. Ik dacht dat het eigenlijk alles was qua slalom, maar... Nou, dan kun je hier lekker zitten. Dat is leuk voor Ro. Want Ro die is van het zitten, zeg maar. Nou, dan kun je hier dus nog helemaal doorlopen. Dat ga ik dus nu ook doen. Dus ja, maar ik had eigenlijk iets meer verwacht. Ook wat ik dus heb gelezen op de site. Maar ja, of ik nou hier naartoe zou gaan en met de honden, dan kan ik beter eens een keer inderdaad mijn tank vol gooien en naar de lage vuurtje gaan. En met de honden, met mijn twee zusjes eerst. En dan gewoon daarna eens een keer alleen met Lady. Want als dit echt alles is, nou... Daar word ik niet vrolijk van, nee, zeg maar. Nee. Nou, en dan heb je hier dus alweer het hekje. Hier achter mij schuin. Even kijken, weten of jullie het kunnen zien, maar ik denk het niet. Dan loop ik nog een klein stukje verder. Maar, als dit een losloopgebiedje is voor honden, omheind. Nou, dan vind ik dat niet echt omheind, zeg maar. Nee. Dan, ja... Oké, het is omheind. Ja, dat wel. Maar of ik nou hier zou gaan lopen met mijn honden? Nee. Nee, sorry. Dan verdienen mijn honden toch een stuk beter, zeg maar. En dan ga ik gewoon misschien eventjes rond en rond de herfst eventjes lekker met het eerst met twee zusjes even naar de lage vuurse. Goed uitlaten en dan in de auto. Maar om ze hier te laten lopen... Nee. Ik ben blij dat ik even voor onderzoek doe. Want dan hoef ik hier dus zometeen niet weer naartoe te rijden, zeg maar. Nee. Het is leuk voor even kleine hondjes. Maar als je... En ik heb door een brandnetel gelopen, jongens. Echt. Het doet zeer. Oh, dit doet zeer. Ik heb door een brandnetel heen gelopen ergens. Dat is... Steek nou bij mijn poot. En dat is ergens weggekregen. Hè? Is ergens weggekregen. Weet ik niet, maar maakt niet uit. Het jeukt alleen even. Maar ik kan er door. Nee, maar dat zeg ik. Ik ben blij dat ik gewoon vooronderzoek doe. Want dat heb ik wel dankzij Ro geleerd. Altijd eerst even vooronderzoek doen. Voordat je daar naartoe gaat. Want anders dan maak je honden... Ja, kijk, honden die zijn overal blij mee. Dat weet ik ook wel. Maar je moet jezelf ook comfortabel bij voelen, toch? Ja. En als je dit hier allemaal ziet, kijk, allemaal hoog, hoog, hoog. Het is allemaal niet echt dat je zegt van, voor kleine kinderen die je niet wil overaan zetten. Ja, dan zou ik hier niet naartoe gaan met je kleine kinderen. Want je moet echt overal slalommen door hoge bosjes, struikjes. Dat is niet te doen, nee. Maar ja, maakt niet uit joh, hè. Daarom laat ik het jullie ook gewoon zien. Zodat jullie ook, nou ja, ook denken van... Hey, misschien is dat wel wat voor jou. Misschien ook niet. Maar misschien heb jij wel weer de ultieme tip voor onder andere Lady. En zeker voor de twee zusjes. Want de twee zusjes die worden namelijk 23 oktober 5 jaar, jongens. 5 jaar. Ja. Ja. Waarvan Beauty, die was nog geen anderhalf jaar dat ze bij ons kwam. Hij kind, wat ben jij weer mooi. Hij schat. Dus ja, dat zeg ik. Die was nog geen anderhalf jaar dat ze bij ons kwam. Dus, en dan worden ze alweer 5 jaar, allebei. Dus, kan je nagaan.
23 oktober. Dus we zijn allebei van 23 oktober 2017. Dus moi. Ja, gaat goed. Helemaal top. Leuk. Selfie? Nee, ik ben aan het vloggen, meneer. Aan het vloggen. Vloggen? Nee, vloggen. Ik film mezelf. Ja. En dat komt dus dan op YouTube te staan. Ja, ja, maar het is toch een selfie film dan? Hè? Ja, klopt, klopt, ja, klopt, ja. Klopt. En is dit leuk? Nou, ik zag dit dus namelijk op een... Komt dit er ook op nu? Ja, dit. En dit komt erop. Alleen u ja. nu niet, want ik film nou mezelf. Ja. Maar, hè, maar ik zag dit dus namelijk op een dokkie dating. Dat het heel groot zou zijn en bla bla bla. Nou. Ik heb twee border collies. Nou, die zijn hier heel snel uitgekeken, zeg maar. Ja. Dus ik had zoiets van, nou eerst even voor onderzoek doen. Een paar honderd meter. En, ja, daarom. Jammer is ook. Weet je wat je wel kan doen? Dat is als je hier rechtdoor loopt. Ja. Dan krijg je een stuk bos. Dat vinden de honden geweldig. Nou, dat was eventjes een meneer die ik dus tegenkwam. Die er niet op wou. Prima. Helemaal respect ervoor. Dan gaan we dat ook niet doen. Het zit hier allemaal vol met vliegjes, jongens. Bah. Nou, ik ga er weer van tussen. Die hond is aan de lijn. Ja, ik wacht eventjes netjes. Ja, ik wacht wel eventjes hoor, netjes. Want er zijn ook nog andere honden die wel los zijn, dus. Kijk. Ik ga jullie niet filmen. Mag allemaal. Oh, mag allemaal? Oh, kijk. En dat is wel een mooie border collie. Ja, dank je. Alsjeblieft. Nou, dan komen jullie dus nu ook op YouTube. Nou, leuk. Karen en met de C van de Werf. Dus komt helemaal goed. Ja, je bent een mooi kind. Wil je er ook op? Mag. Hi. Kijk dan. Oh, wat ben jij mooi. Dat is een camera, schat. Hi. Ja. Ja. Ja, echt hè. Ah, is een mooi beestje. Dank je. Alsjeblieft. En een Seat Ibiza. Ja. Vriendjes, hè, van mij. Dat zijn de beste. Ja, precies. Nou, we gaan even deze route even bekijken, want ik werd dus namelijk getipt door die ene man waar ik dus nou net mee in gesprek was. En die zei van, moet je even doorlopen, want dat is een stuk bos, dat is groot. En dat is dan niet afgesloten, dat dan weer niet. Maar, omdat ze dus hier vroeger namelijk die lazy game en alles deden, vroeger hier in het bos... Maar ze zijn dus iets failliet gegaan. Maar het is allemaal met boomstammen, pallets. Nou, hij zei van, dat vinden honden helemaal geweldig. Nou, dan gaan we maar even bekijken dan. Of het inderdaad zo mooi is. Ja, als je onderzoek doet voor je honden, moet je het ook goed doen voor zelf. Dus nou, dan ga ik dat ook maar doen. En dus even kijken wat we hier tegen gaan komen. En ik ga jullie even omdraaien, zodat jullie ook mee kunnen kijken en genieten. Zo, we komen dus vanaf daar vandaan. Nou, het pad gaan we volgen. Komen we hier op het bruggetje. Met weer lekker groene sloot. En je kan dus die kant op, maar je kan dus ook hier langs. Lazy gamen, kijk dat, daar kwam ik nou net niet op. Lazy gamen hebben ze dus hier vroeger gedaan. Yep. Dus we gaan eens even kijken of dit inderdaad heel leuk is voor de honden. Het is allemaal kronkeltjes, het is hier weer allemaal lekker overwilderd, lekker verwilderd, oververwilderd, ja hoor, voor mij. Zijn er geen planken met spijkers? Want dat zou ik niet chill vinden, zeg maar. En voor de hondjes. Tap, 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 tap. Kijk, en dan is hier lekker langs rafotten. En is daar langs willen rafotten. Kijk. Jeetje. Oh, zo. Een boomhut of zo. Schat. Een boomhutje. Ja, een soort van uitkijkpostje. Dit is wel leuk voor jou. Ja, ja. Honro, lekker op de achtergrond, jongens. En weer over... als we hier naartoe gaan, dan moet je wel even inderdaad de jas aan. Want er is overal ook brandnetels en alles. Kijk. Brandnetels. Nou, dan kunnen we hier dus het klifje op. Kijk, en ik noem dit dan weer een uitkijktorentje. Ik weet niet hoe stevig deze is, maar...
kunnen kijken. Ik ben niet overal zo snel bang voor, zeg maar. Maar het is inderdaad een leuk dingetje hier, hè. Dat voor de hondjes, ja. Maar dit zou wel door architect... Kijk, Rode zou dit dan weer helemaal geweldig vinden. Die zou dan hier weer gaan zitten. En gaan kijken van, nou, waar lopen ze? Een leuk deurtje, kan die ook dicht? Nee, hij kan niet dicht. Dus, ja. Ik vind dit dan weer doodeng om hier te gaan lopen. Want je weet niet of het kapot gaat of zo. Hè? Of gewoon in één keer krak, zeg. Maar dat denk ik haast niet. Want er zijn denk ik wel heel veel andere mensen overheen gelopen. Maar alsnog, het deint zo lekker. Kijk, kan lekker gaan springen. Deint het lekker. Ja, hier worden de zusjes vrolijk van, ja, van dit. Lekker ravotten. Kijk dan. Ja, hier worden de zusjes vrolijk van. Kijk dan. Hoe ver loopt dit door nou? Ver. Ik weet niet hoe ver. Nou, tot eigenlijk dus daar dus waarschijnlijk. Of niet? Kijk, ik kan ook dus nog daar langs. Jeetje. Gaan we dat eens even doen. Jij hoor. Ik ben niet zo snel bang. Ik kan niet nergens. Ook al zal dit pikken donker zijn, joh. Het is wel grappig. Dit is grappig. Hé, hey, schat, ik ben verstoppertje aan het spelen. Kun je mij vinden? Kijk dan. Hele... Jeetje. Nee, joh. Ik weet niet of jullie het zien. Dit is gaaf, hè? Gaaf, kijk al. Nou, dan denk ik wel dat ik inderdaad met de zusjes hier naartoe ga zometeen. Met Ro. Dit is gaaf. Als je Palace nog moet hebben, nou, dan kun je het hier vinden. Want hier, ik weet niet of jullie het kunnen. Nou, kijk. Een hele grote pallet, zeg maar. Heel veel opgestapeld. Dus, ja, het is eigenlijk wel de moeite waard om hier eventueel zometeen naartoe te gaan. Zo lekker. Ik zou zeggen, zusjes, hier, ga je gang. Leef je uit. Ze kunnen overal overheen rennen en ravotten, joh. Die zijn zometeen helemaal bek af. Oh, dit is grappig. Ze zond een helemaal rot af. Twee zusjes, ja. Dit is magnifiek, joh. Dankjewel, meneer. Ha. Ja, dit en dit is dus allemaal dus gebruikt vroeger voor het lasergamen, jongens. Ja, en dan gaan we hier dus weer het... Ja, je kan ook nog die kant op, maar dat doe ik niet. En ik weet wel, ik moet zo meteen dan mijn vestje meenemen. Sowieso. En ik ga naar boven. Hartstikke fijn. Zo. En dan hebben we daar weer de uitkijkpost. Ja, en ik ga weer naar beneden. En ik ga gewoon weer even lekker door de wildernis lopen. Ook leuk. Door de struiken en tussen de dorens hier en allemaal. Lekker. Dus als je een goede broek hebt, zoals die 5-11, moet je die zeker aandoen, want... Nou word je niet doorgeprikt, want dat houdt het tegen. Dit is grappig. En je lampje meenemen, zaklamp meenemen, want het is hier lekker allemaal droog qua grond. Kijk, dat zeg ik, het is hier droog. Echt gewoon droog. Hoe moet ik hier langs? Ik sta van de werf, hoe moet je hier langs? Nou, kronkelen. Ik moet bukken hier, jongens. Hartstikke idee. Denk ik. Nee. Hoe moet ik hier langs? Zo, ik ben er langs. Ja. Dan kan ik hier nog allemaal langs. Jeetje, mina. Oké. Ja, oké, leuk. En dan zijn we hier weer, waar ik dus vandaan kwam. Ja.
Ook leuk. Nou. Appetetata. Een leuke boogje onderdoor, zeg maar. Ook grappig. Nou, en dan zijn we er weer. Nou. Moet ik even zelf met... Ja. Het is leuk. Het is grappig. Hé, hey, hoi. Zoals je ziet, lig ik lekker in bed. En dan weet jij wel wat dat betekent. Toch? Juist. Ik ga de vlog afsluiten. Dus, vond jij dit nou een superleuke vlog? Ik zou zeggen, vergeet dan niet hier beneden te abonneren. Doe het belletje aan, doe het duimpje omhoog en laat even gelijk een leuke reactie achter. Dan zou ik het super tof vinden. En dan zou ik zeggen, dank jou wel voor het kijken. En graag tot morgen bij een gloednieuwe vlog. Ciao.